Onze A-kern ligt al een tijdje stil ondertussen. Dat kan niet gezegd worden van de Dulst Jeugdacademie in Vremde. Daar wordt nog steeds stevig doorgetraind. En met meer goesting dan ooit. Zeker na de beloning van enkele weken geleden, toen onze jeugdwerking de maximumscore kreeg van een onafhankelijk auditbureau. Driejaarlijks heb je dan is er een onafhankelijk auditbureau aangesteld door Voetbal Vlaanderen, die de clubs eigenlijk komt doorlichten op vlak van allerlei zaken. Dat gaat enerzijds natuurlijk over het sportieve, hoe je jeugdwerking in elkaar zit, maar ook hoe je club gestructureerd is, wat de missie is, wat de visie is, wat de kernwaarden zijn en hoe je je vooral ook als club onderscheidt van andere clubs, waar wij toch ons profileren en eigenlijk ook gewoon zijn. Die unieke club in Vlaanderen die toch wel op een aantal vlakken anders durft te zijn, anders durft te denken. Daar krijg je dan een uiteindelijke score op. 4 sterren is daar het maximale, waarvan er zo'n een 15-tal die 4 sterren hebben overigens Vlaanderen. Ik denk momenteel 2 in de provincie Antwerpen. Dus het is toch wel een mooie bekroning en een onderscheid ten opzichte van sommige andere clubs die het ook wel heel goed doen, maar het is altijd wel leuk om dat stapje extra te hebben. Een mooie beloning dus voor 3 jaar hard werken. We hebben voor een groot stuk het geluk gehad dat we 3 jaar geleden de sterke trainers die er al op het oude Lira waren hebben kunnen behouden. En die zijn dan aangevuld met toch wel momenteel nog steeds een 10-11-tal trainers vanuit het voormalige Lierse dan. Die toch wel een pakje ervaring ook op het elite niveau meebrachten. En een aantal nieuwe trainers die mee in het verhaal gestapt zijn die ik dan persoonlijk kende. En zij werken samen dagelijks aan dat verhaal. Zij trachten die visie qua speelwijze te implementeren bij de jongens. En nog steeds worden er nieuwe stappen gezet. Zo engageert bouwbedrijf Dulst zich als vaste partner voor de komende 3 jaar. Ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat een partner als Dulst zich achter dit jeugdproject schaart. Ik denk dat je als jeugd kan werken met een onafhankelijke partner die zich alleen inzet op het jeugdverhaal. Dat is een enorme meerwaarde. Je weet dat je met mensen achter je kan bouwen aan je verhaal verder waar we 2-3 jaar geleden mee gestart zijn en waar we nu ook de zekerheid hebben dat we dat minstens voor 3 jaar kunnen verder zetten en hopelijk natuurlijk een pak langer. Niet alleen op het veld laten onze jeugdspelers zich trouwens gelden, ook in de tribunes laten ze zich niet onberoerd. En je ziet dat ook groeien. Hè. Dat begint met een paar spelertjes, maar nu zijn we 3 jaar verder. En is het ook heel fijn dat gewoon een stukje de jeugdspionkop is geworden, laten we ons zo zeggen. Maar die ook gewoon nog tussen de andere echte diehard supporters kan staan. En ik denk dat dat ook iets is dat je bij weinig clubs ziet waar dat kan. Jong en oud, alle soorten van mensen die gewoon bij elkaar kunnen staan, mee kunnen genieten, mee kunnen feesten, mee kunnen vieren. Dit jaar spijtig genoeg ietsje minder, maar laten we hopen vanaf augustus of september terug opnieuw. Absoluut. Nu is het vooral kijken naar de toekomst en die oogt mooi. We hebben een ongelooflijke doorstroming. Op dit moment nog uit het verleden van Lira, uit het verleden van Lierse. We voegen dat wat samen. Maar toekomstgericht gaan er. Dat zijn dan jongens die echt uit de nieuwe club zijn gekomen. En uit de nieuwe of vernieuwde jeugdwerking. De eerste producten zien we daar nu van verschijnen. Als we kijken van wat er gaat doorstromen. Stukje al naar A-kern, maar zeker ook vanuit de jeugd naar onze beloftekern. Dus dat zijn de eerste dingen die we daadwerkelijk kunnen zien. Om het echte beeld ervan te krijgen, zie ik van, het ga je nog meer zien binnen 2 jaar. Als we dit 2 jaar nog kunnen echt zo dagelijks brengen, dan ga je daar de vruchten van plukken binnen een 2-3-tal jaar, nog meer dan nu zelfs. Ik denk dat dat ook een van de items is binnen die audit, waar wij ontzettend hoog op scoren en ons onderscheiden van vele andere clubs. Los daarvan is er ook nog een beetje de persoon Erik van Meijer, die als schakelpersoon tussen die A-kern, tussen dat eerste elftal en tussen de jeugdopleiding zit en ook mee het andere gedeelte van dat individuele traject wel een beetje mee begeleid. Dus hij neemt af en toe wel die spelers apart, babbelt ermee. En dat zorgt dan ook voor een makkelijkere integratie en doorstroming. Het is voor hen toch wel enerzijds opkijken naar, maar anderzijds ook een stukje vertrouwen krijgen in een goede afloop eigenlijk. Dat kan ik zo zeggen. Dus ik ben heel blij dat een persoon als Erik er is, want waar mijn eindproduct er eigenlijk is, start voor hem het nieuwe. En dat is ook het mooie in heel deze club. En dat is ook iets dat we te horen hebben gekregen, dat wij omringd zijn met zoveel mensen, met verschillende kwaliteiten, waardoor het geheel eigenlijk meer is dan de som der dingen, laten we zo zeggen.